Nou is het geklapt, dat is duidelijk. Ja. En nu is de vraag natuurlijk, hoe verder? We hebben erover gesproken gisteren, ja. Maar het gaat vandaag verder. Er komt een debat morgen. En we hebben jullie gevraagd, denk eens naar, wat zouden jullie willen weten van wie? Ik ga het gewoon bij jullie neerleggen. Bij wie mag ik beginnen? Bij je? Nou, ik ben zelf wel heel benieuwd naar, ik vind de rol van Buma, de fractieleider van het CDA, vind ik een hele interessante. Het zoomt vandaag een beetje rond. Het is het eerste beeld eigenlijk wat vanochtend in sommige kranten won, was dat van GroenLinks, dat gewoon te hebberig was op het dossier mensenrechten, vluchtelingen en migratie. Overigens vind ik dat heel pikant, hè? Want het CDA, christendemocratisch, barmhartigheid, heb u naast de lief. Het zou voor mij, was ik christen, ik ben het niet, maar stel je voor ik was dat, zou ik het niet het prettigste punt vinden waarop ik moest zeggen, ja, daar werden wij het inderdaad niet eens, want mijn inzet is vele malen harder en robuuster dan die van GroenLinks. Ik vind dat voor een, nou, ik blijf dat voor een christendemocraat lastig vinden, maar het past bij het beeld dat Buma zelf in campagnetijd eigenlijk al liet zien. De integratie is totaal mislukt. Er was weinig ruimte voor nuance. Het was een vrij forse, rechtsconservatieve campagne die hij voerde. Dus je ik zou daarover met hem. Zwarte Piet die naar GroenLinks gaat, vind je onterecht? Nou, het gaat niet om wat ik vind zozeer, hoor, maar een beetje ook om wat vandaag nog meer naar buiten komt. En dan zie je dat de journalist Thijs Broer van Vrij Nederland komt eigenlijk met een verslag vandaag, waaruit blijkt dat eigenlijk vorige week misschien al wel het grote conflict ontstond met Buma als aanvoerder op het dossier klimaat-duurzaamheid. Mm. Misschien, ik weet niet wat waar is, hè? Ik reproduceer hier wat ik zo voorbij heb zien komen. Niet het prettigste om naar buiten te brengen. We zijn het op klimaat niet eens kunnen worden. Terwijl inmiddels de top van het voltallige Nederlandse bedrijfsleven zo'n beetje zelf zegt. Doe er wat aan. Durf groen te zijn. Dus ja. Ik zou beginnen met Buma. Daar zit mijn grote nieuwsgierigheid. En wat zou je vragen zijn aan Buma? Wat zou je van hem willen weten? Nou, ik zou hopen dat hij bereid was ons iets meer inzicht te geven in of het klopt wat we hebben gelezen. Dus dat hij zo dwars lag op een ambitieuzer klimaat inzet. Mm-hmm. En ik zou ook erg benieuwd zijn naar zijn motivatie. Want hij heeft tegelijkertijd ook in campagnetijd kenbaar gemaakt dat politiek ook gaat over durven vooruitzien. Dus dat wat jou en mij vandaag misschien raakt, bijvoorbeeld een autobelasting, iets is wat drie generaties verderop zijn dienst bewezen zal hebben. Dat is, ja, dat is ook solidariteit in de praktijk. Dat het jou nu pijn doet, maar de ander gaat over helpen. Ja. Geen verbetering? Nou, mijn belangstelling gaat eigenlijk uit naar de informateur, mevrouw Schippers. Die heeft, voordat ze aan al die gesprekken begon met mensen samen, ook al die fractievoorzitters apart aan tafel gehad, die vier. Mm-hmm. En hen allemaal de nieren geproefd, hè, gevraagd van, wil je nou echt? En dan vraag ik me af, heeft ze op dat moment nou, hè, dat zou ik dan willen vragen, heeft u nou getoetst of er voldoende bereidheid is bij al die vier om zodanige afspraken te maken dat ze ook allemaal met een opgeheven hoofd naar hun eigen kiezers terug kunnen gaan? Want dat zou je, uiteindelijk willen we toch als kiezer ook terugzien wat ze ons beloofd hebben in de campagne. Dus ze had toch moeten toetsen bij de mensen, wil je zulke afspraken dat je niet alleen zelf, maar dat je ook de ander in de gelegenheid stelt om met een opgeheven hoofd naar zijn eigen kiezers te gaan. Dus ik ben heel benieuwd wat ze dan antwoordt. Hoe ver is ze dan gegaan in dat eerste gesprek met ze? Hoe ver heeft ze doorgeprikt? Ja. Maar zij is wel iemand van doorprikken, toch? Ja, maar dan, ik hoop dus dat ze dan zegt, toen zeiden ze dat ze van alles bereid waren. En dan zou mijn volgende vraag, als ik zo vrij mag zijn, aan Mark Rutte zijn. U wil graag een derde kabinet vormen, meneer Rutte. U wil voor de derde keer minister-president worden. Welke handreikingen heeft u nou gedaan aan de anderen, als u dat graag wil? Op welke punten wilde u hen tegemoetkomen? Omdat op u toch, u kent alle dossiers als geen ander. U kent ook de opvattingen. Want u heeft bij al die partijen boodschappen moeten doen de afgelopen jaren. Dus u weet hoe iedereen erover denkt. Wat voor ideeën voor haalbare afspraken, compromissen heeft u nou van tevoren bedacht?